Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Ja, beste kijkers van Omroep ZVL, van harte welkom bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel. En mijn tafel staat in het prachtige Ledel-theater in Oostburg en Adrie de Kraker is bij mij aangeschoven. Welkom. We gaan het hebben over de Bourgondische beschaving. Voordat we het zo dadelijk daarover gaan hebben en over dat prachtige boek wat je geschreven hebt. Onderzoek is een rode draad door jouw leven, toch? Kunnen we wel zeggen. Maar waar is de interesse voor onderzoek doen of voor geschiedenis, waar is dat begonnen bij jou? Nou, die interesse is eigenlijk begonnen toen ik kleine jongen was. Dan moest ik mee naar het land en dan zag je allerlei dingen liggen. Moest ik mee naar het land? Ik moest helpen bij mijn vader op het land en zo. Mijn vader was boer, dus Kijk. Ik ben een boerenzoon van oorsprong. En dan zag je allerlei dingen op de akker liggen en dan ging je vragen aan mensen van wie die akker was of die daar iets van afwisten van wat is dat nou? En dat ging je verzamelen en dat ging je uitzoeken en zo is mijn interesse gekomen. Want wat ging je dan uitzoeken precies? Nou, wat voor scherven dat waren en eventueel of het oude munten waren en dat soort dingen. Ook eens een keer op een akker geweest, daar zouden graven liggen. En daar hadden ze botten gevonden. Dat vond ik wel heel spannend. Ik was toen 15 of 16. Maar ja, een aantal jaren later, toen ik was in 1980, toen kreeg ik zelfs toestemming van de toenmalige provinciaal archeoloog Trimpenburger om daar een proefopgraving te doen. En toen hebben we dus de restanten van de kerk gevonden. Ik dacht, bingo. Maar dat is wel een hele grote stap. Hoe krijg je dat dan voor elkaar? Of je gaat gewoon daar met een schep en een kwastje, ga je daarheen en voelen? Nou, daar waren natuurlijk een aantal jaren overheen gegaan. En ik had aan de hand van wat kaartmateriaal en ook van allerlei verhalen die de ronde deden, een goed idee dat op die plaats de kans groot was dat je daar resten van de muren van de kerk zou aantreffen. Nou, we schrijven dan 1980 en dan is het opgraven is nog niet zo aan regels gebonden. Ik was natuurlijk geen archeoloog, dus je vraagt dan wel heel braaf toestemming. Nou, die kreeg ik en we hebben toen een soort proefsleuf gegraven. En op 1,70 meter zat de fundering van de kerk en dat was ook het doel van de opgraving. En toen we dat gevonden hebben, hebben we alle vondsten die we daaruit hebben gehaald, die hebben we mooi geclasseerd, schoongemaakt, opgeborgen en de put weer dichtgemaakt. Een aantal dingen opgemeten en zo. En pas in 2005 zijn de vondsten opnieuw bewerkt door Robert van Dierendonck. Want dat wou ik vragen, die dingen die vind jij, wat gebeurt er dan mee? Gaan die ergens naar een opslag, naar een onderzoeksbureau? Nou, ze hebben tot 2005 bij mij in de schuur gestaan, in allerlei dozen enzovoorts. En een paar in het museum in Axel. En vanaf 2004 zijn ze richting Middelburg gegaan en zijn ze gewoon in het depot opgeborgen. En de mooiste stukken die zijn tentoongesteld in het museum in Axel, in het museum Het Warenhuis. Ja. Zoals ik net zei, onderzoek. Je hebt ontzettend veel onderzoeken gedaan. Je hebt ook al veel boeken geschreven. We gaan het vandaag natuurlijk hebben over de Bourgondische beschaving, waar eigenlijk je recentste boek. Maar nog even naar die voorgaande onderzoeken die je daarvoor gedaan hebt. Ja. Wat is nou voor jou het meest bepalende of belangrijkste onderzoek geweest in jouw ontwikkeling als onderzoeker of wat het voor jou betekend heeft? Kan je daar één uitkiezen die voor jou persoonlijk heel, heel dierbaar is? Ik was als student buitengewoon geboeid door de Franse aanpak van geschiedbeoefening. En dat was de zogenaamde Annaalschool. Met Leroy-Ladurie en nog een paar andere die vorig jaar overleden is. Die ik ook overigens zelf nog heb ontmoet en daar afspraken mee heb gemaakt. En wat was er zo bijzonder aan? Het bijzondere daarvan was dat ze een soort totaalgeschiedenis van een bepaald gebied wilden reconstrueren en zoveel mogelijk dingen meten. Dus de bevolking meten, de economische groei meten, het aantal hectaren of gemeten dat werd bewerkt, zoveel mogelijk dingen meten. En dan kijken hoe de ontwikkeling over een langere tijdschaal is, hè? Bijvoorbeeld over 100 jaar, over 200 jaar. En dan kun je iets zeggen over de ontwikkeling van een gebied. Precies, als je het allemaal in dezelfde eenheden of in dezelfde... Ja. En het boeiende van ons gebied is, ik dacht
Maar ons gebied is heel anders dan welke regio in Frankrijk. Wij hebben te maken met een gebied waarin het getij zo dominant is. En hoe heeft zich dat ontwikkeld? En toen ben ik boeken gaan lezen over de ontwikkeling van ons poldergebied. Onder andere van Godschalk, die gepromoveerd is op de ontwikkeling van het poldergebied van Westelijk Zeeuws-Vlaanderen in de jaren 50. Ja, en dat was zo dynamisch. De ene polder na de andere polder, die verdween weer onder water. Dan was weer een stormvloed en dan werd er weer een polder onder water, raakte onder water. En toen dacht ik, ik ga eens kijken hoe dat zit voor de 16e eeuw. Want dan is er ook nog sprake van een 80-jarige oorlog. En het meest opmerkelijke van die 80-jarige oorlog was dat de polders toen ook allemaal onder water zijn geraakt. Althans de meeste, maar niet tijdens een stormvloed, maar door oorlogshandelingen. Daar is toen sprake geweest van grootschalige militaire inundaties. En dat heeft mij decennia lang geboeid. En daarbinnen vooral het onderzoek naar de invloed van de natuur. En die natuur hier, die is van belang. Aan de ene kant vanuit de Westerschelde met het getij, laagwater, hoogwater en vooral springtij. Maar ook, wat gebeurt er tijdens stormen? Dus ik heb in de loop van mijn onderzoek ook een hele reconstructie gemaakt van de historische stormen vanaf 1390 tot 1725. Om te kijken of er bepaalde perioden zijn dat er een grotere stormactiviteit was en perioden dat het heel rustig was. En die heb ik kunnen ontdekken. Ja, want daar gaat het natuurlijk de laatste tijd. Klimaatverandering is daar veel gesprekken over. Inderdaad. Soms moet je dingen misschien wat meer in een breder of in een historische context zien. Kan je daar conclusies of wat daarover gezegd of over geschreven wordt, kan jij daar iets breder of in een historisch perspectief iets over zeggen? Nou ja, voor ons gebied is het duidelijk dat de zeespiegel en dan vooral het niveau van de Westerschelde geleidelijk stijgt en dat er steeds een groter verschil komt tussen laagwater en hoogwater. Dus ook als het springtij is, tussen het laagste waterniveau tijdens het springtij laag en het hoogste waterniveau tijdens het springtij hoog. En als er dan nog een storm komt, dan zijn bijna de rapen gaar. Heb je de poppen aan het dansen? Godzijdank hebben wij deltadijken. En is dat genoeg? Of zie jij... Ja, jij gaat natuurlijk over de geschiedenis, maar als je naar de toekomst moet kijken... Ervaring wijst uit dat we niet verder dan 25 jaar vooruit moeten kijken. Want voordat er een groot deltawerk tot stand is gekomen met alle planningen en alle trammelanten en alle hobbels en moeilijkheden, zijn we 25 jaar verder. Ja. Nou, over klimaatverandering en landschapsverandering daar kunnen we natuurlijk nog heel veel hele gesprekken over voeren. Maar er liggen hier prachtige boeken voor me. En die heb je samen met Jan van Loo, heb jij de Bourgondische beschaving van Noord-Vlaanderen, heb jij samengesteld. Het is een enorm gedetailleerd boek met mooie afbeeldingen. Hij is van een vrij groot formaat. Kan je iets vertellen over de totstandkoming? Want Jan van Loo is co-auteur van dit boek. Hoe is hij op jouw pad gekomen? Nou, ik heb tussen 2016 en het begin van de corona, heb ik een aantal cursussen gegeven vanuit mijn eigen bedrijf. Mm-hmm. En een aantal van die cursussen gingen over de ontwikkeling van ons landschap, het landschap van Zeeuws-Vlaanderen en de bevolking. En daar namen verschillende mensen een aandeel. Ik heb hem zelfs 3-4 keer moeten geven. Je gaf cursussen over de ontwikkeling van het Zeeuws-Vlaamse. En waar gaf je die cursussen? Die gaf ik soms gewoon in een bruin café. Daar huurde ik een zaal af en degenen die belangstelling hadden of ingeschreven hadden, die kwamen daar. En dat is wel hier in Zeeuws-Vlaanderen geweest? Terneuzen en ook IJsendijken en Oostburg. Ah, ja. En een van de cursisten, dat was Jan. En later begreep ik dat Jan met zijn collega heel wat bronnen had gefotografeerd in Hulst, in het archief en in het toenmalige archief nog in Axel. En die stelde hij mij ter beschikking. En het bleek dat Jan een heel groot kenner was van de Rederijkers. Nou, tussen 2016 en 2023 ben ik met een groep vrijwilligers gaan fotograferen in Rijssel en in Brussel. En dan hebben wij uiteindelijk 210.000 opnames gemaakt van de bronnenmateriaal van Zeeuws-Vlaanderen, dat zich in de rekenkamers bevindt in Rijssel en Brussel.
En ja, in dat materiaal zat heel veel informatie over allerlei aspecten van de toenmalige cultuur tussen 1400 en 1600. En toen heb ik met Jan gesproken en het idee opgevat om daar iets mee te doen. Laten we eens kijken naar een aantal aspecten van die cultuur, vooral volkscultuur. Dat zijn de schutters, de handboogschutterijen en de kruisboogschutterijen of voetboogschutterijen. Dat is de hele rijke processiecultuur in de steden, omdat vooral die stadsrekeningen die we veel gefotografeerd hebben, daar heel veel informatie over bevatten. En het materiaal bevatte ook ontzettend veel gegevens over niet alleen rederijkers, maar ook sierlettermateriaal zat daarin. Dus als iemand een rekening begon, dan begon die te schrijven met de R van rekening als het in het Vlaams was. Dus die R was schitterend versierd. Calligrafie eigenlijk. Ja, gekalligrafeerd. En ook de meeste bronnen die waren in het Frans. Dus dat is 15e is Frans. Dat lezen we gewoon alsof het de krant van gisteren is. En ook daarin zaten schitterend sierlettermateriaal. En de rekening van de hele reeks rekeningen van Biervliet, die bevatten ook allerlei tekeningetjes. Specifiek van Biervliet? Ja, specifiek van Biervliet. Zo werd er op een gegeven moment in een bepaald jaar, 1438 of 36, spoelde er een walvis aan bij Biervliet in de monding van de Braakman. En daar is toen de griffier naartoe gegaan, heeft dat heel goed bekeken. En het hoofdstukje waarin gegevens over die walvis staan, begint met het tekeningetje van een walvis. En heel typisch voor de rekeningen van niet alleen van Biervliet, maar ook van de andere steden. Maar Biervliet in het bijzonder met die afbeeldingen, dat zijn de hoofdstukken over de presentwijnen. Want als steden belangrijke mensen ontvingen, dan kregen ze wijn aangeboden. Hè? Aha, ja. Uit waardering, uit beleefdheid. En dat hoofdstukje over die zogenaamde presentwijnen in Biervliet, dat begint met iemand die uit een beker wijn drinkt. En zo zitten er meer van die tekeningen in. Maar dat is dus Jan zijn... Dat is Jan zijn afdeling. Laten we het eens over jouw afdeling hebben. Oh ja. Maar waar ik eerst even wil beginnen, je zegt, dan hebben we 210.000 opnames gemaakt, daar in het archief in Rijssel en in Brussel. Maar ik neem aan dat je ze niet één voor één, hoe organiseer of hoe categoriseer je dat, zodat je daar een verhaal of een onderzoek van kan maken? Nou, het bronnenmateriaal dat je fotografeert in archieven is natuurlijk al geïnventariseerd. Ja. Dus die inventaris is eigenlijk de ruggengraat. Ik ben degene die alles heeft gefotografeerd. Dus ik ben ook de enige die alle opnames heb gezien. Nou, ik ken de geschiedenis vrij goed. Ik ken ook de streek vrij goed. Ik heb wat dat betreft een vrij goed geheugen. Dus ik ben dan op een gegeven moment dat zelf gaan inventariseren op mijn manier. Dus je hebt bijvoorbeeld op een dag heb je 20 rekeningen gefotografeerd van Sluis. Van het domein Sluis van 1398 tot 1414. Nou, dan maak ik daar een inventaris op en daar staan dus die rekeningen staan in die nieuwe inventaris en die geven jou de toegang tot dat hele fotobestand. Ja. Dat overigens te raadplegen is in het CIFS archief. Dat is allemaal gewoon daar terug te vinden. Ja. Het boek dat heeft een soort ondertitel over schutterijen, rederijkers, processies en sierletters. Vooral de processies geloof ik, hè? Dat is voor jou een belangrijk onderdeel van het onderzoek. Waarom is dat zo belangrijk? Nou, over processies is eigenlijk heel weinig geschreven. Behalve de processie in Aardenburg, die uitgaat van de Onze Lieve Vrouwenkerk. Is er een reden dat daar zo weinig over geschreven is? Weet jij dat? Is er een reden waarom dat zo weinig vastgelegd is? Ik denk dat het ook te maken heeft met de belangstelling die men had in het verleden. Vooral ook, de belangstelling was vooral de 80-jarige oorlog. Die stond in het centrum van de belangstelling. Omdat die 80-jarige oorlog voor ons gebied cruciaal is geweest. Hè. Die heeft ertoe geleid dat wij van Vlaanderen zijn afgehaakt. Ja, en die hele geschiedenis daarvoor, dat is eigenlijk een geschiedenis van polders die dan onder water lopen. Of daar is een opstand die vanuit Gent wordt geleid en daar wordt er weer brand gesticht enzovoorts. Maar ik vroeg me dus af, wat voor cultuur heeft dat gebied? Is dat gebied nou werkelijk
een gebied dat zich, ja, dat misschien wel heel bijzonder is? Of is het gewoon een integraal onderdeel van de hele Vlaamse cultuur? Met zijn processies, met alles wat je ziet op de schilderijen van Breugel. Hè? Want op schilderijen van Breugel, daar zie je de schutterijen, daar zie je mensen plezier maken, daar zie je op een gegeven moment een processie met een gedragen beeld, zie je de kerk binnengaan en daar zie je nog een heleboel dingen. Dus begrijp ik het goed dat je eigenlijk in dat onderzoek, of dat je eigenlijk wilde kijken van, goh, met dat afsplitsen van Vlaanderen, om het zo te zeggen, heeft dat ook op het cultuurgebied, zijn we ook echt afgesplitst? Of zijn we eigenlijk gewoon nog steeds een onderdeel van Vlaanderen? Tot op zekere hoogte zijn we nog een klein beetje onderdeel van Vlaanderen, maar we zijn zo onze eigen weg gegaan. Als je bijvoorbeeld alleen naar de processies kijkt. Zo gauw dus een plaats door Maurits of door Frederik Hendrik werd ingenomen, kregen de Calvinisten het voor het zeggen. Was de processie verleden tijd. Dat gaat van de ene dag op de andere dag. En in plaats daarvan krijgen de kerken een rondschrijven vanuit Middelburg of vanuit Den Haag dat er op een bepaalde dag gebeden moet worden of gedankt moet worden voor de overwinning van Maurits, of dat er gebeden moet worden omdat Willem van Oranje bijna omgekomen is tijdens een moordaanslag in Antwerpen en dat soort dingen. Dan zie je een hele duidelijke breuk met het verleden. Terwijl de eeuwen daarvoor is ons gebied eigenlijk een integraal onderdeel van Vlaanderen. Je ziet dat ook bij de schutterijen. Hè. Er zijn verschillende uitwisselingen tussen steden waar men deelneemt aan hele grote schietspelen. Al heel vroeg. En Sluis nodigt ook bijvoorbeeld in het begin van de 15e eeuw schutterijen van verre uit Vlaanderen en soms vanuit Noord-Frankrijk. En die komen dan deelnemen aan het grote schietspel dat Sluis organiseert. En de schietverenigingen die we nu eigenlijk dagdagelijks hier in Zeeuws-Vlaanderen nog zien, op de bestaande WIP, dat zijn daar nog steeds uitvloeis? Dat zijn bijna, ik zou bijna zeggen, de relicten van een vervlogen cultuur. Ja. Zijn er nog zo meer elementen, want die processies, zijn daar nog elementen van over in onze dagdagelijkse cultuur? In het katholieke Vlaanderen natuurlijk wel. Hè? Vooral in Aardenburg. Vorig jaar is het 750 jaar geleden dat hier de processie, werd gedacht dat Aardenburg bedevaartcentrum was. Hè? De mensen die naar Aardenburg komen, en vooral naar onze Lieve Vrouwenkerk, die komen bidden bij Maria met de inktpot. En dat is dan nog een relict uit het verre verleden. Ja, we kunnen hier nog heel lang over praten, maar kan je nog kort iets zeggen over waarom het nu in 2024, waarom het zo belangrijk of waarom het zo waardevol is om over die tijd en over onze cultuur, of waar we misschien uit vandaan komen, waarom het zo belangrijk is om deze verslaglegging daarvan te hebben of om je daarin te verdiepen? Nou, ik denk dat het voor mensen in Zeeuws-Vlaanderen, ook in Zeeland, maar ook daarbuiten, belangrijk is dat men beseft dat men hier in ons gebied gewoon onderdeel was van een algemene Vlaamse cultuur, zoals je die op schilderijen van Mostert en Breugel ziet. En ik denk dat we ons ook moeten realiseren dat dat een hele belangrijke periode was, waarin ons erfgoed bijna hoogtij vierde. Vooral tijdens de processies, daar komen alle cultuurelementen tezamen. Bij een processie zie je ook de rederijkers optreden. Daar zie je dat alle schutterijen die treden aan, die laten zich van hun beste kant zien. In feite is dat een samenkomst van de hele stedelijke of de kleine plattelandsbevolking op zondag. Juist, die verbinding met die cultuur eigenlijk, dat samenkomen en dat vieren van je cultuur eigenlijk, wat we nu eigenlijk veel mindere mate eigenlijk zien. Ja, dat is zo. Ja, misschien is het nog een klein stukje over in de vorm van Koningsdag. Van Bevrijdingsdag of van wat dan ook, dat er iets gedacht wordt, maar dat wordt ook door steeds minder mensen gedaan. Ja. Waar kunnen we dit boek, waar kunnen we het krijgen, waar kunnen we het kopen? Ja, het boek is te kopen in de boekenwinkels in Zeeuws-Vlaanderen, Sluis, Hulst, Terneuzen, Sas van Gent, ook in een aantal musea. Het is ook te kopen in de boekenwinkels in Zeeland en in boekenwinkels in Brugge, Gent, Sint-Niklaas, Antwerpen. Ja, het is een prachtig boek geworden, zeker aan te raden om het te gaan kopen. De Burgondische beschaving in Noord-Vlaanderen.
Hoe ziet voor jou het komende jaar eruit? Even rust nemen, even geen onderzoeken of heb je alweer iets nieuws op de planning staan? Nou, ik ben wel met een paar dingetjes bezig die blijven liggen zijn, maar voor volgend jaar staat er geen boek. Heel verstandig. Ga maar eens op even stapel. genieten van het mooie boek. Ja. Ik wil je heel erg bedanken voor de komst hier naar het Ledeltheater. En de mensen thuis wil ik weer bedanken voor het kijken. En we zien u graag volgende week weer bij Omroep ZVL. Dankjewel, Adrie.